cool. Dit is echt gaaf. Je moet echt nog heel veel leren. Nee, ik kan echt niet schminken. Schminken? Dus moet je dan andere kleur gebruiken? Nee, zwart is veel. Ik heb trouwens niet een andere kleur aan. Deze zien het best. Kijk maar, ik ben nog niet klaar. Mogen wij dat dadelijk ook bij jou doen? Nee. Sinds wanneer? Oh my god. En wat moet het voorstellen? Weet ik veel, ik doe mijn hand. Oh, ze moet gewoon zichzelf voorstellen. Oké. Ja man, ik heb me net gedoucht. Echt? Ja. Spijtig, want nu moet je weer gaan douchen. Wil je misschien wat lippenstift? Ja. Dat is leuker. Ja, maar wel het zwarte, hè? Jong, Ik ben niet wat ben je? Jawel. Hier is de zwarte. Die stift. Hier zo. Zwarte? Amuseer je maar. Oh, dat is ook nog zo'n leuke stift. Op mijn lippen. Het is voor de lippen. Oh! Op mijn tand. Dat moet je ook graag. Heb je zwart? Zwart, deze nog. Waarom wil je alles in het zwart? Dat is niet Ze mooi. moet Halloween. Halloween is om. Halloween is nog niet op. Is jouw vinger zwart? Net goed. Ja. My god, je merkt gewoon mijn kleuren door elkaar. Echt, dat is zo wit. Man, jij bent lelijk. Wat heb je het? Als je dat ooit bij mij deed, hè. Nu ben ik klaar. Is het klaar? Als je in gezicht vol is. Mijn gezicht is gesmeerd van. Kijk eens. Kunstenaartje.